Klaar. Sven Kramer hier nevens hem zelfs een onwennig weekend. Nog net 500, 1500 of 10.000 meter hier hij dit seizoen rijden. Het succes van dit weekend lag op de KJ-afstand, de 1500 meter. Hier pakte Sven de leiding in het klassement, trok zijn concurrent Jan Blokhuizen te verslaan. En daardoor gaat hij met voorsprong naar de 10 kilometer toe. Ik hier 15 achterstand op de 1500 meter ten opzichte van Jan Blokhuizen. En ja, ik koek eigenlijk meteen. Ik zie het heel goed in de wedstrijd omdat ik voor hem iepene. En ja, hier ga ik de hele wedstrijd wel in de hand. Op de 10 kilometer komt Sven niet in de problemen. De voorsprong van 64 honderdste op Jan Blokhuizen wordt alleen maar groter. De titel zit dan voor de 5e keer in de bossen. Al moet hij de winst op de 10 kilometer wel om Bob de Jong leiden. Ik ging een beetje op 2 gedachten. Dat was wel gewoon een rond de trekje 0-0 rijden. En dus daar is mee bezig. En de juist ondertussen ik het tieren van Jan Blokhuizen. Dus daar is ik mee bezig. Dus eigenlijk is het net ideaal, maar goed. Op zich is het prima. Ja, dan is er een titel van Bob de Jong die te pakken is. Ik denk nog dat let Sven hem net gebeuren. Ja, dan ben ik eigenlijk helemaal net mee bezig geweest. Je gaat misschien wel beter dan kennen, maar... Ja, nou ja, goed. Dat het ergste is dat dit weekend dan valt dat. Bij de vrouwen wie debutante en shorttrekster Jorien Termors de grote verrassing. Zij werd nationaal kampioene en won 3 van de 4 afstanden. Van Friesland winnen alle erejochten op Antoinette de Jong. Deze junioren werd 5e. Maar om te maar 4 startplakken op het EK te vieren binnen, wie het dus wichtig voor haar wat Termors eerst docht. Gaat ze verder op de lange baan of waarom naar het shorttrack? Nee, ik ga zeker voor het shorttrack. Het EK Oranje zal ik niet rijden en ik ga vol de ogen weer op het EK shorttrack zetten. En dus luidt er een startplak leer voor Antoinette de Jong.